Bert Hollander en Robert Herder. Ze hebben de nederige kopzwargen vooral in deze degradatiekreker. 4 basisspelers binnen net bij vanwege een schorsing. Telt daarbij op de blessure van de laatste onweest Romano Denneboom. En je begrijpt de zwierigheden. Hij is er wel, Oebeles Kokker. Maar het eerste gevaar in de wedstrijd. Prima redding van Aaron Balk. Een wedstrijd die met dreig op gang komt. We noteren de 22e minuut. Vrije trap van Ortega. Werkman springt heger als een chinstander, maar dan het schot van Kurbegovic. De debutant onderkant van ARC. Griep gelijk naar zijn hamstring. En kan ik net verder. Vervelend voor hem, vervelend voor ARC. Want in de paar minuten dat Kurbegovic mooi dien had hij zien litten dat er aardig voetballen kan. En dan komt ARC weer. Maar de baas binnen terug op Vermeulen. Grote mogelijkheid voor Vermeulen. Die binnen terug bij Koster. Dat is terug een grote mogelijkheid. Schokker. De combinatie met Bishop. Draait naar zijn rechter. Daar werd nog van richting verloren. Maar de bal zielt oer de goal heen. Van der Wij. Knappe paas met de boetekant op Bacuna. Eentje Bacuna en het schot. En een prima redding van de doelman van ARC, Aaron Balk. Knappe onvolgende actie van Johnson Bacuna. Vellinga let net op. Goeie interceptie van Vermeulen, oppassen nou. En dan gaat Vermeulen oer de knibbel bij Jordi van Wijk. En zij het skiet zocht de Roelof Luigen een vrije trap. En die wordt naam terug Ortega. Wat scheelt het? Rakelings jonkende peel van doelman Jacob de Vries. Bacuna. Zijn vastzet wordt Ruud Helle. Maar hij krijgt een herkansing. Weer Johnson Bacuna. Bishop. Als dit geen boeten spullen is voor Oebeles Kokker, dan moet dit hem toch wezen. Oebeles Kokker van Bunderen voor de goal, maar wat doet hij dat dan fraai? Oebeles Kokker in de zon, 60e minuut. Is het de 0-1 voor Harkemasse Boys. Kijk, een prima paas van achteruit van Harvey Bishop. Bij ARC denkt men om boetenspul, maar Kokker met Troggingen. En dan bloot er heel cool, 1-9 met doelman Balk. Geweldige sleepbeweging. En Sa noteert Oebeles Kokker alweer zien of de doelpunt van dit seizoen. En het is een hele belangrijke. Van Maarseveen. Labots. Lange bal naar Vermeulen. Vermeulen rekt die bal net goed. Het bloot vanzelfs wel oppassen voor Harkemasse Boys. Van Maarseveen. Oh, levert in bij Skokker. Vrij aan de linkerkant is dat Bacuna. Bacuna maar het doelpunt. Het laatste tikje is van Bunderen. 0-2. Het is de beslissing in de 83e minuut. De 0-2 trog Rob van Bunderen. Cadeautje voor zelfs een flater achterin. De stekpaas dan van Oebeles Kokker op Johnson Bacuna. En het laatste tikje trog van Bunderen. In een mooie wedstrijd pakt Harkemasse Boys uiteindelijk toch de 3 hele belangrijke punten in het strijdje degradatie. En bij ARC is het besef doordrongen dat het avontuur in de topklasse dat zo goed als dien is.